Hey, leuk dat je kijkt naar een nieuw filmpje van Beer Brothers. Brouwerij het Ei, die komt regelmatig bij ons voorbij. Wat rijmt dat weer leuk. En zo deze keer ook. Want deze keer hebben we van brouwerij Blondie. En Blondie is vernieuwd. Net zoals dat ze redelijk wat andere dingen ook bij brouwerij het Ei vernieuwd hebben. Waaronder in ieder geval de etiketten. Je zal zien dat de etikettenlijn een beetje anders geworden is. Waar eerst bijvoorbeeld op de IPA nog een mooie vrouw stond getekend, is dat inmiddels ook een struisvogel geworden. Wat meer herkenbaarheid, ze hebben een iets andere look gegeven. Maar wat ze in ieder geval ook veranderd hebben, is deze, de Blondie. De Blondie die stond vorig jaar nog in het schap in een mooi blikje. Volgens mij rond de 5% alcohol. En uiteindelijk, het kritiek wat er een beetje op kwam, was dat het eigenlijk best wel een wat pilsig-achtig blond was. En daardoor liep die volgens mij ook niet zo heel erg goed. Dus hebben ze bij Brouwerij het Ei bedacht, we gaan de Blondie gaan we ook veranderen. Hij zit dus ook niet meer in blik. Wat ik op zich wel achteruitgang vind, want ik hou van bier in blik. Maar goed, dat even geheel terzijde, dat is een andere discussie. Er staat ook op het flesje, meer smaak, meer procent, meer blond. Een traditioneel blond zou het moeten zijn, in dit geval van 5,8%. Dus hebben we hem een beetje opgetrokken naar 6. En het zou een soort van traditioneel-achtige Belgisch blond moeten zijn. En op zich, kijk, met de invloeden van Duvel, die natuurlijk ook gewoon invloed heeft bij Brouwerij het Ei, zou ik toch zeggen dat iets Belgisch al heel goed moet zijn. Want dat konden ze bij Brouwerij het Ei al. Dus we gaan gewoon eens eventjes kijken. Nou ja, niet geheel verrassend, een blonde kleur. Tegen de tijd dat een blond niet meer blondkleurig is, dan wordt de wereld wel erg gek. Een traditioneel Belgisch blond, dus van 5,8%. Wat we in ieder geval zien is een mooie, heldere, laten we even zeggen wat, ja, mooi gelige kleur. Ja, ik vind het wel gelig. Mooi blond, gelig. Een mooie witte schuimkraag die er mooi stevig op staat. Mooie, stevige, fijne belletjes. Nou, in ieder geval op het zicht erg mooi. De geur. Ja, het is echt een beetje iets frissigs. Je ruikt een beetje iets moutigs, een beetje schistigs. Echt wel een beetje wat bij een blond past, maar wat eigenlijk vooral de boventoon voert, is een beetje dat fruitige. Het is dan een beetje abrikoosachtig fruitig, een beetje dat wat je wel hebt bij een blond bier van oogengisting. Dat je een beetje dat fruitige krijgt. Lekker dat gecombineerd met een beetje dat moutige wat erin zit. Klein beetje iets gisters. Ruikt goed. Ik denk dat dit wel gewoon een bier is wat ook makkelijk wegdrinkt. Wat je ook wel gewoon nog kan drinken als het gewoon een beetje lekker weer begint te worden. En uiteindelijk, dat gaat het binnenkort toch worden. Dus is dit in ieder geval een goeie. De smaak. De simpele variant. Traditioneel Belgisch blond. Niks meer aan doen. Ingewikkeldere verhaal. Of het altijd uitgebreidere verhaal. Eigenlijk wat een beetje in die geur zat. Dat komt in die smaak ook wel een beetje terug. En je merkt dat hij door wat meer alcohol wat meer body heeft gekregen. En dat vind ik zelf wel fijn. Het is nu echt een beetje een bier. Want het is vol in je mond. Echt een beetje dat fruitige dat zit erin. Je proeft ook een beetje dat moutige wat ook al in de geur zat. En dat maakt dit toch gewoon een erg lekker, ja, traditioneel Belgisch blond. Niet al te zwaar. Drinkt lekker weg. Nou, voor het mooie weer wat er nu toch inmiddels echt wel aan moet gaan komen, is dit eigenlijk wel een heel goed idee. Ik moet zeggen, de verandering van de blondie die het was in blik naar deze nu in de fles, ik vind het wel een verbetering. Zou hem eigenlijk gewoon in de blik moeten houden. Maar goed, ik snap ook dat op het moment dat je een beetje je look gaat veranderen en dat je het bier gaat veranderen en uiteindelijk zie je niet zo heel veel verschil. Ja, dan gaan mensen dat natuurlijk nog niet kopen, want die denken, oh, dat is datzelfde bier weer. Dat is het dus niet. Dus mocht je hem nou vorig jaar in het blikje gedronken hebben, die blondie, en je dacht, nee, dit is niet helemaal mijn ding, dan zou ik hem nog een keertje gaan halen. Ik denk eerlijk gezegd dat hij gewoon bij de Mitra zal hij ongetwijfeld staan. Ik heb hem gewoon bij de Appie vandaan. Ongetwijfeld bij andere supermarkten is hij ook prima te krijgen. Een lekkere traditionele blond. Fruitig, beetje mout. Ja, misschien zelfs wel iets gistig, maar ik vind het vooral een beetje mout. Drink lekker weg. Kun je heel goed doen.
Gewoon kopen. Ik ga hier nog even lekker van genieten. En ik zou zeggen, tot de volgende weer.